Goed, jij Nanja Verspillen en Jaap Melissen. Welkom. Ik ga hier een flyer van me lezen. Filmfestival 28 februari 2026 in Kleinste en zie omzijde voor het programma. Hoe vaak hebben we dit nou al niet, Nanja? Nou, op zijn minst hebben we dit 5 keer gedaan. We bestaan dit jaar 11 jaar. Als filmclub? Als filmclub en bij het eerste lustrum zijn we begonnen. Dus na 5 jaar. Ja. En dat was een groot succes. En daarna zijn we het ieder jaar opnieuw begonnen. Ja. En waarom een filmfestival, ja? Ja, waarom een filmfestival? Wij brengen elke laatste toonsje van de maand hebben we film in Glenster Staten. En op een gegeven moment, met het eerste lustrum, wat Nanja ik zei, hebben we gezegd van, goh, het is ook wel eens leuk om een festival te organiseren, zodat we als bestuursleden onze eigen keuze, onze eigen smaak, presenteren kennen aan het publiek. Want film is natuurlijk heel divers. En in het bestuur zit ik diverse mensen wat dat betreft. Dus dan is het wel leuk om iets meer sjen te litten van wat een bestuurslid individueel triggert op het gebied van film. En dan krijg je dus een volle meer diversiteit. En krijg je dus ook oren mensen die richting een filmcafé gaan. Ja. Maar het is zeker internet, wat de meesten bieden, wat een film heel leuk vindt. Je wilt toch één keer in die zelf in bepalen wat je hem draait, toch? Nou, dat is het eigenlijk. Ja. Maar dat is net goed om dat zo te zeggen natuurlijk. Dat snap ik wel. Nee, we doen het natuurlijk qua publiek. Ja, precies. Okay. Maar wij zijn zelf ook onderdeel van het publiek. Hè? Ja, dus dan maak dat ik. Ja, maar wat voor films kunnen mensen verwachten? Nee, hoe ziet het eruit? Want het is een midi en een jonne, of is het al een jonne? Nee, we hebben 6 films en we presenteren ze 2 aan 2. En we beginnen om 1:30 met de opening. En de eerste film is rond 1:15. En de laatste film is in de avond. En mensen kunnen dus kiezen uit 6 films. En de echte liefhebbers die gaan voor 3. Maar er is ook een mogelijkheid om minder te kijken. Ja, 3 is het maximum, hè? Maar overlapt het? Ja, anders overlapt het ook. Hebben we in 1 zaal, 2 zalen? We hebben dan 2 zalen. Ja. De films worden in Glinsterstraat gespeeld. En we hebben de grote zaal beneden en de kleine zaal boven. Ja. Wat voor film hast je ooit zocht? Ik zelf heb dit jaar de muziekfilm uitgezocht. Kijk, we proberen wel een beetje variatie aan te brengen in de films. Dat we niet allemaal met een komedie komen of met een andere film. Dus we hebben ook vaak een muziekfilm. En ik heb dit jaar gekozen voor A Complete Unknown. En dat is de muziekfilm over de vroegere jaren van Bob Dylan. Waarbij je een goed overzicht krijgt van hoe hij begon. En ook een goed beeld krijgt van de stad New York in de jaren 60. Begin jaren 60 speelt deze film. En is het een recente film? Ja, vorig jaar is die uitgekomen. Oké. Ja. En Jaap, wat hast je? Nou ja, ik moet zeggen, ik ga normaal gesproken altijd de muziekfilm. Ja. En wie me krijgt voor. Want ik hier dus op het lijstje staan. Maar ja, dan zoals dat het voortwerkt, hè, dat mensen beïnvloed worden tot de smaak van oren. Ja. Maar ik had nou Calendar Girls uitzocht. En Calendar Girls is een wiergebeurd verhaal. Een aantal vrouwen die geld inzamelen. Door ziekte en er moet geld komen. En ja, wat moeten we dan doen? En dat zijn vrouwen van middelbare leeftijd. En die komen op een gegeven moment zo'n kalendertje. Ik denk van, dat kennen wij ook wel. Dus die gaan inderdaad uit te kleden voor het goede doel, om het zo maar te zeggen. En dat is een heel mooi verhaal, is dat worden. Wat ik zeg, het is een waar gebeurd verhaal, maar er zit ook een heel protte humor, maar tegelijk ook een protte, tragiek in, zeg maar. Ja, dat zijn 2 films. Welke andere films zijn nog de moeite waard om even te nemen? Oei, dat is moeilijk. Er is voor iedereen wel een smaakje, denk ik. Ja. We hebben ook een film uit Afrika over een Senegalese film. Dat gaat over de vrouwenbesnijdenis. Om dat proberen tegen te gaan. We hebben, dat is een pittig onderwerp. Nee. Dat is een pittig onderwerp. Ja. We hebben een vrolijke film, 's avonds ook Pane e Tulipanen. Dat is een Italiaanse film. En we hebben ook een wat serieuzere film, The Teacher Who Promised the Sea. Die draaien we ook 's avonds. En dat is een film die speelt zich af in de jaren 30 van het Franco-regime. En dat gaat over een leraar die probeert
in een afgelegen dorp die probeert de kinderen nou zelf te leren denken, zelfstandig te zijn, te leren dromen. Nou ja, allemaal dingen die niet eigenlijk in dank worden afgenomen door het regime. En dan hebben we ook nog een film, dat is The Danish Girl. Dat is ook een waar gebeurd verhaal en dat speelt zich af over gendertransitie. De film speelt zelf al in 1928 in Denemarken. Maar ja, het is nog steeds een actueel thema. Dat zijn zo'n beetje de verschillende films, dus dat zijn er 6 in totaal. Tussendoor hebben we pauze en we hebben de mogelijkheid om rond 6:30 ook iets te eten, stokbrood met soep. Dus mensen die de hele dag willen komen zijn Ja, want hoe laat begint het? 1:30 is de opening en de eerste film is 1:15. Ja. Maar het is dus net zo dat het aaneengesloten is. Je maakt wel pauze tussen dat mensen inderdaad even zitten kennen, wat praten kennen. Ja, de bar is open tussendoor en 's avonds hebben we om 6:30 hebben we dan hebben we soep met stokbrood. Ja. Je maakt jij er dingen. Is dat er ook bezet dan? Ja, het is de eerste keer dat we gewoon even een bezoekje, hoe en wat. En toen hingen we toch wel aardig wat bezoekers. Ik denk oer de dag hinnen al gauw een 150, 200 mensen. Als het al die 6 films jost. En ik wil mensen die 2 of soms wel 3 films zeggen. Dus dat verbaast dus ik. Daarom heb ik gezegd van, nou ja, dit is echt wel een behoefte waarin voorzien wordt. Dus waarom zullen we dat gewoon elke keer doen? Want het is natuurlijk wel relatief een dure happening. Hè? We bedoelden maar 6 keer een film en de film zelf. Maar dan had ik 6 keer filmrocht in deze betelling natuurlijk. En gemiddeld had wel een 40 bezoekers nodig per film. Wil dat enigszins uitkennen, met alle kosten die smakkest. Ja, en dat is mijn filmfestival. Er zitten ook wel eens wat films bij wat minder mensen komen. Dus dat is gewoon de keuze die je dan maakt. Maar we willen dit echt doen om ons filmcafé bij mensen meer bekend te maken, zodat ze op onze reguliere film komen. Ja, maar misschien maar bedrijven het aan, want je maakt elke maand een film, hè, toch? Ja, de laatste donderdag van de maand. Ja. En dan vanaf september tot en met mei hebben we een film in Glinsta Staten. En we draaien dus filmhuisfilms. Ja. Dus niet reguliere films zoals in de grote bioscoop. Je blockbusters. Nee, geen... Meestal net. Dus zo dan maken we een uitstapje. Juist om die diversiteit te benadrukken. En dan hou ik wel zo'n een blockbuster, om het zo maar te zeggen. Maar meestal bent het inderdaad die filmhuisfilms. Ja. Maar ben je er genoeg van? Bijvoorbeeld, heb je genoeg keuze? Ja, zeker. Er zijn heel veel ruzie binnen de club om te filmen. Ach jongen, dan was dat net weer. Ja. Maar ik heb me dat voorstellen. De keuze is reuze. Ja. Ja, maar ik heb mij natuurlijk elke keer bij mezelf even een keuze maken. Zonder discussie. Ja. Maar wel let je hem te leiden dan? Ik ben er ook een beetje. Er zijn echte filmliefhebbers die bij hem komen. Die waarschijnlijk ook wel suggesties hebben van zoen je dat net een keer. Hoe ga je daarmee om? Ja, nou ja, uiteindelijk is het onder het bestuur. Hè. Dus we bestaan uit een groep van 6 mensen, maar die inderdaad elke keer besjoggen van wat kunnen we nou het beste doen. Iedereen had ik vaak wel films zien, in Slikker bijvoorbeeld. Hè. Daar komen een protofilms, ik uit uw segment komen daar naar voren. Dus dan is dat gewoon nieuwsgierig. Iedereen praat erover en zegt van god, deze actie, dat vond ik mooi, dat vond ik minder mooi. En dan vindt hij gewoon discussie op plakken en dan komen we eigenlijk altijd uit. Maar wat ik zei, er is zo ongelooflijk volle materiaal te vinden. En dan is er altijd wel iets wat iedereen aanspreekt. En soms de ene wat meer dan de oren. Maar ja, dat is film. Ja. En hoe is het met de kwaliteit? Want de meeste mensen zijn wel enorm verwend. Hè? Als ik is alles in 4K, hoe gaat dat bij hem? Je draaien ze vanaf video, neem ik op. De meesten draaien wij vanaf DVD en video. Dat is wel heel erg hard. Dat is meer uit 10 periode. Maar wij hadden dan al DVD. Maar dvd's is ik lastig, omdat de films vaak liedse films binnen. Dus ik vaak net mijn Nederlandse ondertiteling op dvd uitkomen. En daarom hebben we nou dit hier voor het eerst dat we streamen via een bepaald platform, waar deze films onbeheer worden. Dat is best wel spannend, want dat is mij een goede internetverbinding en dan kunnen we eens wat haperen en weet ik veel wat. Maar op zich gaat dat heel prima. En wij gaan ik mij stier maar wat onbelangrijk. Ik snap de hint. Goed, het is binnenkort al, 28 februari. Maar mensen zich van tevoren kaartjes bestellen? Of kennen dat voorrijtje, dat mensen voor niks komen? Ja, dat zou kunnen, want we hebben natuurlijk een maximaal aantal zitplaatsen in de zalen. En als het vol is, het vol. Hoeveel kennen in de grote zaal?
Nou, ongeveer 70. Ja. 70 Maar aan de mensen. helft van de grote zaal? Of de... Nee, de hele grote zaal. Ja, Oh, de Barroemte is dan gewoon hier. nee, de Barroemte Is dit in de film? nee, die is tijdens de film is die inderdaad dicht. Hè? Ja. Dus de Scowans die zit ertussen natuurlijk. Maar daar kennen ongeveer 70 man in inderdaad. Ja. En boven rond de 40 ongeveer. Ja. Je komt het echt? Tuurlijk. Ja, vorig jaar weer het Bossa of net? Ja, de meeste... De meeste films wel. Ja, er zit ook wel eens in tussen dat het iets minder Ja. is. Ja, Het maar ligt ook even aan tijdstip. Ja. Maar ken u het? Dat bedoel ik eigenlijk. Jawel. Ja? Ja, ken u het. Ja, zo'n beetje. Dat is een beetje. Ja, Oké. ja. Praktische informatie. Wat kost het? We houden de prijzen laag. En we hebben speciale prijzen altijd voor ons filmfestival. Normaal is een reguliere voorstelling €6. En dat is nu ook zo. Maar 2 voorstellingen zijn dan €10. En 3 voorstellingen €12,50. Koop je, Een koopje. toch? Ja. Als het een bioscoop is, dan betalen ze dat minimaal. Zandje, 18 euro. Ja. Maar ik mag erbij zitten, dan zit Ja. ik wel in een relaxe stoel. Dat, hè? Ja. dat is wel een verschil inderdaad. Ja. Maar goed, dat mij dan niks. Maar Slieker is €12,50 tegenwoordig. Dus dan Ja. zijn wij redelijk aan de prijs. Ja. We proberen dat ook bewust laag te houden. Dat mensen van tevoren, kennen ze dan via je site of via... Ja, mensen moeten zich kunnen reserveren via de mail. Dat is onze manier van reserveren. info@filmcafeburgum.nl. Oké. En dan duidelijk aangeven voor hoeveel films je wil reserveren. Zit daar een formulier op? Ja, nee. Nee hoor, Nee. gewoon Dus je kan van tevoren net weten van, nou, die film is uitverkocht. Of, dus Nee. Het is zo dat wij daarnaast elke keer een nieuwsbrief versturen. De mensen kunnen zich aanmelden voor de nieuwsbrief. En dan krijg ik altijd van welke film zit er op de volgende toons die wij programmeert, zeg maar, zodat ze daar alvast op reageren kunnen. Ja. Maar op zich, we hebben ik geloof iets van 450 mensen die nieuwsbrief krijgen. Dus een redelijk potentieel om inderdaad elke keer een 50, 60 en soms 70 mensen in de sale te krijgen. Ja, dat is mooi. Ja, dat is prachtig. Ja, we draaien heel goed. De laatste jaren vaak uitverkocht. Ja. info@filmcafeburgum.nl. Ja. En misschien heb ik een website of een Facebook? Nee. Dat is het niet. Die hebben we wel. Alleen nog bij het filmcafé is het zo dat het eigenlijk geen Nee, ik snap het. gerichte reclame maakt meest. Nee, dat gebeurt wel. Daarom maar mensen weten wel wat te spelen. Dan moet zich aanmelden voor de nieuwsbrief en dat mij wel. Ja. En bij mij dus eigenlijk geen echte reclame maakt. De flyertjes die doen we alleen nog voor het filmfestival, want dat is toch iets speciaals. Maar voor de rest maakt we geen echte reclame, want dan komt het in de problemen met Ja. de rochten. Mooi. Nou, soort succes wens ik je en een mooie jongen. Een mooie middag en een jongen. Ja, En Jaap, dus zit je nog toch? Ja, Had zit een je nog flyer- had een flyer voor jullie. Ja. Er woest nog ergens om ervoor vregen. Ja, eigenlijk 2 dingen, maar 1 ding in ieder geval. En dat is morgen. Dan hebben we de Rockabilly midje in Glinster Staten. We hebben 4 keer per jaar hebben we een muziekcafé matinee. En dat is in de wintermaand, zeg maar. En dan hebben we altijd verschillende soorten muziek. We hebben jazz, we hebben blues, we hebben country. En morgen is het de tijd voor de Rockabilly. Dan komen de Haystack Hillbillies komen aan. 4 uur begint het in Glinster Staten. En het wordt tot een uur of zo'n of hoe lang het maar gezellig is, zeg maar. Dus vaak krijg ik wat langer. En de tagong is slechts €4. Dus dat is wel heel mooi voor mensen die morgen een beetje denken van, goh, het is wat minder waar. Laten we eens even naar Glinster Staten gaan. En dan verwarm je toch de Haystack Ja, Hillbillies. ik heb me wel even een winstwaarschuwing. Het is Dat nog is- een beetje wel de 400 meter van Ja. Groningen. Hè? Ja, maar goed, die kerst altijd weer waarom zijn, hè? Die kerst altijd weer waarom zijn, hè? Ja, Ja, de nee, Haystack Hillbillies net, hè? Ja, Dus, maar er is niks boven live. Maar, ja, maar dat is ja, een concurrentie ja, wezen ja. van. Daar ga je een les van op 18 februari met het filmfestival, denk ik. Want is dat, 28 Nee. februari. 28, sorry. Nee, 28 februari. En nee. En is het nog een laatste ding? Ja, want heel kwart even. We gaan natuurlijk de Himmelteloer elke toonsdagjonne hebben we film van het filmfestival, van het filmcafé. Maar we hebben altijd 1 keer per jaar een speciale dag. En dat heet de Elvis Night. Dan draaien we films van Elvis Presley. En dat is deze keer op zaterdag 9 maai. Daar kan je ik voor aanmelden. We draaien 12 films deze keer. Dezelfde site die we correct nemen? Ja, ik via info@filmcafeburgum.nl kan je aanmelden. We draaien 12 films. G.I. Blues, toen Elvis kreeg uit het leger kwam, zeg maar. En zijn laatste speelfilm Change of Habit. Nou, er zit van alles bij. Er komt zelfs een compleet seminar over Elvis in de film. Elvis als acteur. Er komen speciaal mensen van oer om daar iets over te vertellen. Een hele tentoonstelling. Live muziek van Just Us komt erbij.
En grote verlotting, van alles en nog wat. Kerst er hartstikke lekker eten straks. Dus wat dat betreft is dat een hele mooie dag voor Elvis en muziekliefhebbers. Mooi.